Het schip is 204 meter lang, 54 meter hoog, vanaf de kiel tot aan de top. En het schip is 7,8 meter diep. Er zitten 140 mensen vaste bemanning aan boord. Er zijn 300 bedjes beschikbaar, dus er kunnen 300 mensen aan boord. Dus we kunnen ook nog mariniers meenemen of medisch personeel, want we hebben ook een heel groot hospitaaldek. Een compleet ziekenhuis? Ja, een compleet ziekenhuis met 2 operatiekamers, intensive care, medium care. Dat is echt heel groot. Dus daar hebben wij, als we het schip daarvoor gaan inzetten, hebben we ook artsen nodig. En die kunnen ook allemaal mee. Nou zijn jullie met de Karel Doorman hier naar Curaçao gekomen, naar de Cariben. Dat heeft een speciaal... Ja, we zijn hier voor de warmweerbeproevingen. Het schip heeft allemaal technische installaties aan boord. En dan moeten we ook testen of die installaties goed werken in heel warm weer. Jullie zijn op dit moment nog altijd bezig met testen? De warmweerbeproevingen hebben we hier in Curaçao afgerond. Dus we hebben echt de temperatuur aan boord gemeten voor de leefbaarheid ook van het schip en de luchtvochtigheid. Of dat leefbaar is en ook om goed te werken. En heeft het schip zijn examen gehaald? Ja, nou ja, het moet nog op papier komen, maar het ziet er tot nu toe wel heel goed uit. Ja. Want dit is eigenlijk het laatste wat er aan die Karel Doorman nog moet gebeuren, hè? Ja, voor de warmweerbeproevingen wel. Dat is inderdaad dan afgerond. Alleen er zijn ook nog, het is een oorlogsschip. Dus een oorlogsschip heeft ook wapens aan boord en die zijn nog niet getest. Die moeten nog wel getest worden. Als ik denk aan een oorlogsschip, dan denk ik bijvoorbeeld aan een kruiser, een boot die heel erg wendbaar is. Dit schip volgens mij niet. Het is echt een oorlogsschip wat mee kan in het hoogste geweldsspectrum. Ja. Dus echt de hoogste manier van oorlogsvoering. Alleen wij hebben wel bescherming nodig. Want onze primaire taak is bevoorraden op zee. En wij kunnen dus de fregatten helpen, zodat ze op zee kunnen blijven. Maar zij moeten ons beschermen. Dus jullie zijn een schip eigenlijk wat andere schepen. Als ze iets nodig hebben, diesel of wat dan ook, daar zorgen jullie dan? Ja, wij zijn wel een ondersteuningsschip, dat klopt. We zijn geen gevechtsschip. Ja. Maar we kunnen wel mee in de hoogste oorlogssituatie. Het heeft nog wel een heleboel andere taken. Want we hebben een heleboel legervoertuigen aan boord zien staan. Ja. Waarom is dat? Naast het bevoorraden kunnen wij ook heel veel transport meenemen. Heel veel goederen, vrachtwagens, ambulances, helikopters. Dus wij zijn ideaal om voertuigen om spullen mee te nemen. Dat hebben jullie nu ook gedaan, hè? Ja, dat klopt. Daarom zijn we ook, dat is ook een reden waarom wij hier zijn. We hebben heel veel goederen meegenomen vanuit Nederland. En die hebben we naar Aruba, Sint Maarten en Curaçao gebracht. Okay, en die zijn dan voor de basis? Ja, dat klopt.